Alrighty, welcome. WATERMAN mensen, it is the month of April. It is the month from transition. And you have a transition in the eind van de maand. Dus je begint de maand met de energie van de ster. Dus dat is zeer, zeer positief voor jullie. It is your eigen energy. WATERMAN mensen, en this is so goed voor jullie. Jullie WATERMAN mensen worden succesvol over a family. Deze family have a career problematic situatie voor sommige van jullie en je wordt zeer succesvol. Jullie WATERMAN mensen komen achter some sort of a geheim dat een jong visgreep of scorpion. Dit kan je kinderen, omdat het is in your house. Dus jullie WATERMAN mensen hebben mee te maken met een jong visgreep of scorpion person. En mensen gaan nou recognize wie deze jong visgreep of scorpion person is. En wat hij of zij heeft gedaan. Some sort of a contractual overeenkomst that this person heeft, is niet van ze. Dat is het probleem. Misschien is je dochter, want het is een jong dame. Deze dame is tussen de leeftijd van 18 en 45. En mensen nou recognize de geheim tussen deze persoon. Als we kijken de tweede week. De tweede week is dat je staat stevig in je schoenen. Whatever de problemen is, jullie staan stevig in je schoenen over een problematieke situatie met some soort van geheimhouding over heel veel geld. Jullie WATERMAN mensen nou recognize dat vrienden en kennis had some sort of a contractual overeenkomst dat was voor een dode visgreep of scorpion vrouw. Mensen nou recognize wat een ram en een weeskal heeft gedaan. En dat de ram en de weeskal gebruikt dat in informatie. Dat was voor een dode visvrouw. Je staat stevig in je situatie omdat een bank financial institution heeft gecreëerd some sort of a problematic situatie. En er is heel veel geheim within a bank financial institution of een huis. Maar ik kom op als een bank financial institution omdat het is in je tweede huis. Some sort of a geheim over geld. En zoiets is sommige van jullie moeten geld krijgen. Je gaat het niet krijgen. Je gaat even kijken waar de geld is. In de derde week verdriet. En de verdriet is door een family. En als je ouders is een boodschatter. Je ouders of je family had some sort of a geheim. En het is nou boven water gekomen. Verdriet voor jullie jonge man tussen de leeftijd van 18 en 55, some sort of a verdrietig situatie over some sort of a contractual overeenkomst dat een jong visgreep of scorpion heeft, dat gaat en affect jullie in de derde week. Verdriet, heleboel verdriet. Vanwege some sort of a data en informatie over some sort of a contractual overeenkomst en nou is boven water gekomen. In de laatste weken mensen nou recognize dat een steermaker stembok contractual overeenkomst was gedeeld en een kreeg hebben die hetzelfde contract. Dus is zoals als jullie WATERMAN mensen recognize dat een jong visgreep of scorpion is niet goed bezig en deze jong kreeg heeft some sort of a contractual agreement en heeft heleboel geld genomen. Dat was voor een stembok persoon en mensen recognize en is nou achtergekomen wat precies is gebeurd. En eind is hier voor sommige van jullie WATERMAN, omdat jullie WATERMAN en het is de son of de zware. Eind voor jullie WATERMAN en je moeder, dat is een visgreep of scorpion vanwege doordat die recognize dat je moeder, dat is een visperson, heeft iets gedaan. En jullie WATERMAN mensen hebben gecollaboreerd met je moeder en hebben iets gedaan. En mensen is nou van op de hoogte transition
kom op voor jullie waterman en je moeder. Dus het is een situatie waar een heleboel van jullie, als je moeder is een boodschatter of een vispersoon, je bent in de problemen gekomen. Omdat de boodschattermoeder had geheim in de familie en de viskreef of scorpion, je moeder dat is een vispersoon, een problematieke situatie voor je moeder. Dus een heleboel van jullie waterman mensen gaat even een problematische situatie hebben met je boodschappenmoeder of je zusmoeder of je vismoeder. Mensen nou recognize wat een Leo heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte dat een Leo had zo'n soort van contractual overeenkomst bij een bank financial institution. En hij heeft samen heel veel geld genomen. Deze Leo en zijn familie hebben heel veel geld genomen. En jullie waterman mensen worden succesvol om dit uit te vinden. En ik zie verdriet vanwege doordat de scorpion is nou in een heleboel problematieke situatie gekomen vanwege de geheim van een scorpion of een viskreef of scorpion. Dus als je recognize, mens is nou van op de hoogte en recognize wat een jong scorpion heeft gedaan. Of een jong kreef, vis of kreef gedaan. En mensen nou recognize wat is gebeurd. Verdriet omdat de geheim van een tweeling is nou uit. En mensen recognize dat een tweeling is connected met een viskreef of scorpion. Deze jonge dame heeft geld genomen van een bank financial institution. En de eind is hier gekomen omdat mensen recognize dat deze jonge dame is niet de juiste persoon. En heeft een dode visvrouw informatie gebruikt om heleboel geld bij te komen en some soort van contract. Dus als je recognize in de center, dames en heren, is de hoge prinses vertel over some soort van geheim contractual overeenkomst dat was creëerd en nou mensen is nou van op de hoogte. Dus als we kijken, je hebt de energie van de crow en de eagle. En de energie van de crow en de eagle heeft mee te maken met de intuïtie, je intuïtie. Luister naar je intuïtie. Over je moeder, dat is een boodschap over je zus. Luister naar je intuïtie, omdat zo wordt je succesvol overkomen in je situatie. En daar krijg je hulp met iets. Oké. We gaan even bekijken de mens. Nou. Jullie waterman mensen worden succesvol over een ram. Omdat door je intuïtie, door luisteren naar je intuïtie, je komt achter wat de ram heeft gedaan en je wordt succesvol. In de tweede huis is dat je staat stevig tegen een stier, omdat mens is nou van op de hoogte wat een stier heeft gedaan. Dus je wordt succesvol ook over een stier. Een stier in een bank financial institution. Je wordt echt succesvol. Je staat stevig in je schoenen en je wordt succesvol. Dus er is twee energie van succes voor jullie waterman mensen in de eerste huis en de tweede huis. En de tweede huis is je bent succesvol over een bank financial institution. Dan we bekijken de derde huis. De derde huis is verdriet voor een tweeling. Een tweeling is nou achtergekomen wat ik kreeg heb gedaan. En het is zoiets als jullie advice en geef advies naar een tweeling. So some sort of a verdrietige situatie voor een tweeling. Omdat de tweeling is nou van op de hoogte wat ik kreeg heb gedaan. En een einde voor deze persoon. Vanwege doordat als je bekijkt de vierde huis is de huis van familie. En some sort of a geheimhouding dat de boodschatter had with some sort of a geheim van de familie. Het komt nou even boven water. En de huis van vrienden en kennis. Mensen komen achter wat de Leo en de ram heeft gedaan. En zo wordt jullie waterman mensen succesvol overkomen. Een ram en een Leo. En je komt achter de geheim dat deze mensen had gehouden.
In je huis, je hebt iets mee te maken met een maag. En op de workfloor en thuis of een maak in een bank, financial institution, verdriet voor deze persoon omdat ze geheim is nou boven water gekomen. Met de energie van een Leo en some sort of a contractual overeenkomst, mensen recognize that a vehicle have some sort of a contractual overeenkomst and is niet van ze. Dus some sort of informatie now come out over some sort of a geheim contractual overeenkomst dat mag en a vehicle have samen opgezet. In de huis van een korte termijn contractual overeenkomst, als je bent tijdelijk in een baan, jullie man, je wordt ontslagen. Dus als jullie man at some sort of a tijdelijk baan, je wordt ontslagen. En het affect man tussen 18 en 50, oké. In de huis van families, buitenlanders, or family on a whole, als je ouders zijn boodschappen of zo, some sort of a problematic situatie in de familie, geheim is uitgekomen, of een boodschap achtergekomen, some sort of a geheim in de familie. En jullie komen daarachter. In de house van work en career, je gaat best wel geld verdienen en dit is best wel goed. Sommige van jullie watermensen gaan zorgen dat de stembok krijgt een heleboel geld dat een jong visgreep of scorpion afgenomen. In je house, waterman, je hebt mee te maken met een visgreep of scorpion person. Mensen nou recognize wat deze person heeft gedaan, hoe deze person heeft creëerd. Heleboel chaos in je world. En je komt daarachter en je bent nou van op de hoogte en recognize the play that wat deze mensen hebben creëerd en the chaos dat deze mensen creëren in hun leven. Dus ik kan je kinderen, ik kan een kind, ik kan je kinderen, whoever deze persoon is, mensen is nou van op de hoogte en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Dus het is een maand waar jullie erin creëren grens met familie, grens met vrienden en familie. Oké, je creëert je grens, je laat mensen weten hoe ver. Some sort of a genezing tussen u en je moeder come out in deze week. Some sort of a problematic situatie met u en je moeder wordt gebalanceerd voor heel veel van jullie waterman mensen. Dus het is zeer positief. Je hebt twee luchtenergie, de crow en de eagle. Dat gaat jullie helpen om te vliegen en daar breng je succes in je leven door staan stevig in je schoenen. Nou, dames en heren, ik wens jullie een fijne maand. Ik ga even zeggen namaste. Tot de volgende keer.